bijzonder blij dat hier vertegenwoordigers zijn van de hele provincie. En dan begin ik bij de atleten, de topsporters die op dit ogenblik hier zijn. Er zijn er een paar, maar goed, ik ga ze niet allemaal noemen, want dan ben ik veel te lang aan het woord en ik moet het kort houden. Wij hebben ook de technisch coördinator vandaag hier. We hebben de scouts hier van de diverse verenigingen. We hebben de mensen die achter de schermen werken voor de clubs met betrekking tot breedte sport. We hebben evenementenvertegenwoordigers hier. We hebben provincievertegenwoordigers hier. Zelfs de Euregio is hier vertegenwoordigd. Dus ja, wat willen we nog meer? We hebben de gemeente Venlo hier als vertegenwoordiger, als eerste atletiekgemeente. Ik denk dat we een gezamenlijk doel hebben, net als Limburg Athletics, om de mensen wel zoveel mogelijk te laten bewegen. En nou ja, met 650 leden zo'n beetje gaat het ons denk ik wel goed. Ja, en dat is eigenlijk mede ook dankzij Limburg Athletics door sponsorbijdrage nu gegroeid tot 2 uur training die we in de week nu kunnen vol hebben en 12 eigen fietsen. Wij bouwen eigenlijk een digitaal platform voor alle mensen die met sport te maken hebben. Dus trainers, vrijwilligers, gymdocenten, allemaal op de vereniging, op scholen, in gemeenten. En wat wij willen is dat we hen vooral kunnen ondersteunen in hun rol en verantwoordelijkheid op het gebied van sport en bewegen. Met name nog voor de allerjongste kinderen. En zo willen wij eigenlijk de impact maken om een breed atletisme te ontwikkelen. Want kijk, atletiek, de moeder der sporten, komt eigenlijk in alle sport voor. Zo bleek dus dat de 3 lopen hier uit de regio, de paardenloop, de Option Run en de Viva la Vida Run, en 3 opeenvolgende weken gepland stonden. En zodoende dan kun je elkaar of de grasveldsvoeten weg gaan maaien of gaan zeggen we gaan ons samenpakken en we gaan zorgen dat alle lopers uit deze regio aan alle 3 evenementen gaan meelopen. En zodoende ontstond de Parkstad Cup. Limburg Athletics heeft ons heeft ons een gezonde basis gegeven, zodat wij samen dit konden opzetten. Die droom begint niet met morgen ga ik naar de Olympische Spelen. Die droom die bouwt geleidelijk aan op. Je ziet mensen die op regionaal niveau leuke prestaties hebben. Luca zit hier in de zaal, die is afgelopen jaar Zuid-Nederlands kampioen geworden op discuswerpen bij de Junior B. Daar begint het. En niet iedereen denkt meteen aan medailles op de Olympische Spelen, maar hij wordt enthousiast. Hij denkt volgend jaar kan ik misschien naar de Nederlandse en daar een mooie finale plek halen. En dan wordt het misschien internationaal een ambitie. Dus zo groeit dat ook geleidelijk aan. Ja, in de topsport tellen de cijfers. En die liegen er niet om, zeker in 2022. Daarom hebben we het ook al eens met het bestuur over gehad. Van ja, dit is misschien wel het eerste jaar dat je echt ziet dat we oogsten. Bij de jeugd heb ik meegedaan met pupillentrainingen, crossjes, athletic champs nog. En daarin bleek dat ik vrij goed kon werpen. En daarom ben ik ook op vrij jonge leeftijd bij de specialistentraining mee gaan doen bij Swift, onder Wim. En zo ben ik in het werpen terechtgekomen. Het laatste wat wij willen is dat atleten vanwege juist die trainingen die we geven, gaan verhuizen van club naar club. We willen graag dat die atleten bij hun eigen club blijven. Uiteraard mag iedereen altijd kiezen bij welke club dat hij is, maar dat is dan een zelfstandige keuze. Maar niet door de trainingen die we geven. Dus wij bouwen een driehoek van 2 mensen van de club en 1 regio. Dan heb je altijd 2 stemmen tegen 1 en dan heb je altijd een overwicht als club zijn. Matthias die kwam bij mij vragen van mag ik alsjeblieft bij jou komen werpen? Ik wil eigenlijk werper worden. En qua leeftijd mocht dat niet, maar mijn ogen zagen ook dat er iets in verscholen zat. Ja, ik denk dat de ingezette weg van maatwerk, dat we die voortzetten. Dat een heel belangrijke is. De intensivering van de samenwerking met de talentcoaches, met de talentbegeleiders van de verenigingen. Die 2 zou ik voor wat betreft eigenlijk performance dan, dus ons stukje ten aanzien van de topatletiek, die zou ik willen highlighten als ambities voor de komende jaren. Onze eerste pijlers wij leren bewegen, die is heel kort gezegd gericht op de schooljeugd. En die vinden wij, maar daar komen we nog wel op terug, heel erg belangrijk. Dat is voor ons eigenlijk het speerpunt. Want we willen van onderaf aan proberen de boel te resetten. En mijn collega's vinden dat een beetje hard, maar je kunt je op de senior richten
Maar dat is maar voor een hele korte periode. Zo is het nou eenmaal in het leven. Maar als je echt iets wil resetten, en daar zijn we toch wel aan toe, moeten we gewoon onderaf aan beginnen. Maar we hebben wel in Venlo een performance center. En dat is eigenlijk een initiatief van de provincie geweest in het verleden. Dat zou Weert, Sittard, Venlo moeten zijn, gelieerd aan de topsport talentenscholen. En daar hebben we er eentje van in Venlo. Dat hebben we als gemeente opgepakt. Bob is er ook bij betrokken. En daar proberen we wel de talenten van Venlo optimaal te ondersteunen. Limburg Athletics Plus, hartelijk gefeliciteerd. En ik feliciteer jullie op de beste plek waar ik had kunnen zijn, namelijk op een atletiekbaan. De moeder aller sporten. En jullie doen het zo goed in het hele veld in Limburg om iedereen te stimuleren, niet alleen een topsporter te worden, je talent te ontwikkelen, maar zeker ook in die breedte sport actief te zijn. Als Limburg zijn we daar heel erg trots op. Ik vind het ook heel belangrijk dat jullie nu je verjaardag vieren, namelijk bij de Beweeg- en Beleefweek. Iedereen in Limburg moet eigenlijk een beetje meer sporten. We doen het al heel aardig in het noorden, maar in het zuiden mag het nog net een beetje meer. Dus met elkaar kunnen we echt ons inzetten voor een gezond Limburg. En deze topsport kan natuurlijk alleen zo worden beleefd als er talloze vrijwilligers zijn die hun schouders eronder zetten. En dat is wat er gebeurt. Al die vrijwilligers stimuleren mensen, helpen mensen, delen allerlei kennis waar de provincie dan weer zijn voordeel mee kan doen om het vervolgens weer te verspreiden. Al 5 jaar doen jullie dat met hart en ziel. Wij zijn jullie daar intens dankbaar voor. De première, eerste luster. Dus dat betekent dat ik ontzettend blij ben met de opkomst, dat is 1. En vooral de diversiteit van de mensen waar ze uit het Limburgse land komen. Dus wat wil de voorzitter nog meer? Nou, ik vond het superleuk dat er zoveel mensen waren. Dat je ook allerlei mensen uit verschillende groepen bij elkaar ziet komen. Vanuit atletiekverenigingen, vanuit gemeente, provincie, vanuit evenementen. En dat is gewoon heel erg leuk dat mensen zo bij elkaar komen voor Limburg Athletics Plus. Heel mooi. Ja, ik ben natuurlijk echt een praktijkman. Ik geef ook steeds nog training. Dus de doelstelling is natuurlijk om mensen flink aan het bewegen te krijgen. En dan is het wel leuk om een keer de andere kant ook te zien en mensen te leren kennen en ook meer de bestuurlijke kant. Nou ja, ik verwacht dat ik nog trotser ga worden dan dat ik vanavond al ben. Het is super tof om te zien hoe dit platform in de afgelopen jaren is gegroeid. En ik zie alleen maar veel moois voor me. En ik zie dat mensen meer gaan samenwerken. Zowel evenementen als verenigingen. Dat er heel veel mooie dingen loskomen. Zoals de Beleef- en Beweegweek nu. Maar ook op topsportniveau. Ja, dat ziet er gewoon super tof uit. En ik hoor Michel dan zeggen dat het om de prestaties gaat. Nou ja, die prestaties, die zet Limburg Athletics Plus wel neer. Ja. Waar we eigenlijk moeten staan over 5 jaar is dat iedereen zegt Limburg Athletics Plus, daar moet ik zijn. Als er wat te organiseren valt of te ondersteunen of mee te denken, te adviseren, dat is waar we naartoe moeten. En los van het feit dat we dan even achteraf kunnen zeggen, kijk eens wat we aan topatleten hebben. Dat zou ik het allermooiste vinden.